awkward voor de scheepsduikers. Uit. En daar zijn ze al, de scheepskok, de matroos en de machinist of wie ook van de marinemannen die zich vrijwillig hebben gemeld voor de opleiding tot duiker. Het weerspannige rubberpak en alle uitrustingstukken moeten ze in recordtijd aantrekken, want binnen de 5 minuten na het alarmsignaal moeten ze overboord. Elk marineschip moet een aantal van deze specialisten aan boord hebben als onderwaterbescherming, bijvoorbeeld tegen sabotagedaden. Het motorschip Sumba, dat voor opleiding gebruikt wordt, ligt in de haven van Den Oever. In het water moeten ze zich aanlijnen voordat ze de scheepsbodem systematisch gaan afzoeken naar kleefmijnen die door saboteurs of door duikers van de vijand kunnen zijn aangebracht. In het troebele water van de haven is het donker. Het is haast niet mogelijk zonder een sterke lamp te werken. Het onderwaterteam leert ook eenvoudige onderhoudswerkzaamheden en reparaties aan het drijvende schip uit te voeren met apparatuur die meestal met luchtdruk werkt. Voor langdurig of zwaar werk heeft men niet genoeg aan de lichte uitrusting. Dan grijpt men terug naar het ouderwetse duikerpak met helm en luchtslang dat nog niet overtroffen is sinds het in 1896 werd uitgevonden. Met schoenen van 18 kilogram elk, een helm van 36 kilo en een loodbelasting die het totale gewicht op 90 extra kilo's brengt, kan de duiker pas onder water een beetje uit de voeten. Daar kan hij het gewicht trouwens regelen door de hoeveelheid lucht die hij binnen het pak houdt of laat ontsnappen. Wie het zware werk bij de marine geleerd heeft, vindt later gemakkelijk werk bij particuliere ondernemingen. Soms kan een duiker onwel worden doordat hij te haastig naar boven komt. Dan wordt hij namelijk blootgesteld aan een te snelle overgang van zware naar lichtere druk op het lichaam. Onmiddellijk moet hij in deze druktank worden gelegd, waarbinnen de luchtdruk op een spanning wordt gebracht, overeenkomende met de waterdruk op de diepte die hij te schielijk verlaten heeft. Op een groter schip bevindt zich een drukkamer die ook plaats biedt aan medische verzorgers. Deze kamer wordt op dezelfde druk gebracht als de kleine tank. Op aanwijzing van de behandelende marinearts wordt de druk geleidelijk teruggenomen tot 1 atmosfeer, de druk waaraan wij ter hoogte van de zeespiegel allen onderworpen zijn. De kikvorsmannen van de marine kunnen, evenals de mariniers, wel tegen een stootje. Daarop zijn ze medisch geselecteerd. Soms komen ze van zo hoog dat rooksignalen het doel voor de piloot moeten markeren. Kikvorsmannen moeten vaak snel worden ingezet. Daarom gebruiken ze zogenaamde snelle parachutes waarmee ze vlugger neerkomen. Met een speciaal mechanisme kunnen ze het valscherm onder water loskoppelen, zodat ze er niet in verstrikt raken. Voor al deze veelzijdige taken worden de vrijwilligers opgeleid op de duik- en demonteerschool van de marine, die gevestigd is aan boord van de oude oorlogsbodem Hare Majesteit Sumba.